Boodschappen. It is the laatste week van Augustus. De week begins from de 22 tot 28. In deze week beoordeling aan een weegschaal. Mensen recognize dat een weegschaal en documentatie en informatie aan jullie boodschappen mensen had doorgegeven. Mensen nou recognize hoe alleen het documentatie en informatie kunnen krijgen. Problematic situatie, verdriet voor jullie boodschappen vrouw of man. Heel veel van jullie boodschappen vrouw zijn in some sort of a problematic situatie. Jullie boodschappen vrouw dat hebben een kind of gebruik een jonge Steenbok person en een stier in een ander land om iets te doen. Deze mensen zijn nou kapot. Mensen recognize dat jullie boodschappen samen met een ram had some sort of a documentatie en informatie aan een jong Steenbok had gegeven en probeer deze persoon some sort of a new start in Nederlands te geven. Mensen recognize dat jullie boodschappen vrouw in some sort of override institution zat voor een heel lange tijd om family, buitenlandse mensen, family in Nederland te krijgen om de volste benodigdheid door een kopie van documentatie en informatie door te geven. Mensen in authority komen nou achter heel veel. Die hebben data en informatie op jullie boodschappen vrouw computer gevonden en is nou van op de hoogte. Een weegschaal family en een tweeling family is nou in heel veel problemen. Mensen komen keihard op een jong Steenbok buitenlandse meisje. Deze persoon woont in het buitenland. Die recognize dat deze persoon had data en informatie van familielid van een andere family in Nederlands. Die recognize dat de Ram family was degene dat gaf deze jonge Steenbok person data en informatie. Die hebben nou gerecognize wat jullie boodschappen vrouw en een weeskalman heeft gedaan. Een visman is nou in conflict met een Leo. Een visman en een Leo is in een groot conflict omdat mensen nou recognize dat deze visman en zijn family is in heel veel problemen en dat komt door een Leo. Een visman gaat echter een Steenbok person beschermd van een oneerlijk spelletje dat jullie boodschappen mensen hebben gecreëerd voor een oude Steenbok persoon, omdat mensen nou recognize dat jullie boodschappen het too far gegaan. Soms soort of offer dat jullie boodschappen het geholpen om een ram en een jong Steenbok vanuit de buitenlanden om te geven. Het gaat niet lukken, omdat mensen nou recognize dat jullie boodschappen dat werk in some sort of a institution that can access mensen data en informatie. Zit iemand informatie en data te copy. En mensen gaan nou recognize dat jullie boodschappen vrouw had een Leo documentatie en informatie van een vispersoon gegeven. En dat is hoe een Leo-person is terechtgekomen in Nederland. Een zeer oneerlijk spelletje wat jullie boodschappen vrouw vanuit some sort of a corporation that have access to mensen data en informatie. Mensen gaan nou recognize dat jullie boodschappen vrouw was degene dat zit data en informatie te copy. Die gaat even terug, even gaan kijken wat is gebeurd with some sort of an instantie en is nou achtergekomen dat je had access to deze mensen informatie en zit duality, double copy van family member is zoiets als iemand vanuit de Verenigde Staten woont in Nederland en je copy deze mensen, iemand vanuit Canada, Canadians, American dat woont in Nederland, je hebt access naar deze mensen informatie en copy deze mensen informatie, duplicate het en gaf het aan iemand van een ander continent. En mensen gaan dus nou recognize. Het is een situatie waar mensen krijgen nou in zich hoe heel veel family of heel veel buitenlanders is in Nederland terechtgekomen en gaat nou een onderzoek recognize en ze gaat nou recognize dat die heel veel mensen family dualities is zoiets als
Australiërs, Verenigde States, and Canadians that have dual citizenship informatie was gekopieerd en aan mensen in Afrika, Asia gegeven. En die gaat recognize dat je corporation of je institution heeft iets mee te maken daarmee. Dus heel veel mensen, en het is een chaotic situatie, omdat nou die moet een nieuwe groep van mensen in zich gaan zetten aan data. En dat is waarom ik zeg tegen Nederlanders, gebruik Google niet. Creëer Nederlandse moesten eigen data van gemeente en overheid institution. Die moet gewoon een datacenter voor Nederlands overheid institution informatie en niet Google. Google is niet heeft geen grondwet in Nederlands vanwege dat Google is een American bedrijf. Dat betekent dat andere mensen kunnen access Nederlandse data en informatie. Dus het is een waarschuwing voor Nederlands, omdat we gaan nou in de digital tijd en het gaat digital theft. Omdat je ziet met de oorlogen binnenkort, mensen willen geld vanuit de Russen gaat geld nodig hebben. En het datacenter moet echt gebouw met alleen gebeurde Nederlandse mensen daarin te werken. En ja, het is geen discriminatie van onder mensen, maar het is dat Nederlandse moeten bij gaan studeren in de netwerk en de IT specialist. Nederlandse mensen moeten in deze datacenter gaan werken om Nederlandse data en informatie te beschermen van gemeente en overheid instantie. Dus dit is een boodschap voor de overheid en voor wat komt en ligt in de toekomst. We gaan andere mensen onze data niet op gaan burgen. Het moet op de grond van Nederland. We hebben genoeg plek, we hebben genoeg lege gebouw dat we kan onze cloud en onze digital data daarin zetten. Een boodschappenvrouw is nou heel veel, weet je, en deze boodschappenvrouw, en het is een situatie waar deze boodschappenvrouw moet echt goed gaan, weet je, mensen dat hebben macht, manipuleren ze macht en creëer issues. En deze persoon is te ver gegaan. En de situatie is dat mensen gaan nou recognize deze stembok person is ver van wat deze persoon heeft gezegd, omdat Aram heeft gelegen en bedrieger. Die gaat nou onderzoek doen bij Aram en zijn familie. Wie is deze Aram? Waar is deze Aram vandaan gekomen? En hoe deze Aram is nou connected met deze boodschapperson en de connectie, oké? Waterman en de tweeling gaat samenwerken om een situatie op te lossen, omdat de Waterman en de boodschappen en de tweelingman recognize dat een jong steenbokken buitenlandse persoon hebben data en informatie en jullie boodschappenvrouw vanuit Nederland en deze persoon, je gebruikt deze persoon service in de Verenigde Staten en gaf deze persoon documentatie en informatie in Nederlands direct te komen. En mensen gaan nou recognize dat het is iets wat je hebben al lang zit te doen en nou mensen krijgen inzicht. Een young Ram family is nou gepakt omdat mensen recognize dat deze young Ram family en een Crave family is niet goed bezig. Deze young Ram family is nou in een heleboel problemen omdat ze hebben geen original documentatie om te laten zien hoe ze is en wie ze zijn. En oplossing, jullie boodschappen mensen willen soms soort van oplossing komt omdat jullie boodschappen mensen nou recognize dat wat de Ram had gezegd was niet waar over een stembok en jullie boodschappen willen het oplossen. Een visman wordt nou in collaboration om de conflicts te beëindigen voor een stembok persoon, omdat nou mensen in authority is nou van op de hoogte en krijgt inzicht over een Scorpion family en al jullie boodschappen gaf een Scorpion family data en informatie dat was niet van toepassing en is dat je geeft dus family informatie dat was niet van ze.
Dus it is a vorm of human smuggling operation dat jullie Steenbok, jullie boodschatten, that is connected with. Mensen recognize that jullie boodschatten was a deel van deze human smuggling operation dat gebeurt. Namaste.